Ja, inspirerende speech, jongen. We gaan dus internet weggebracht. Ja, en ik vind het goed dat we de stad willen branden, maar niet de grenzeloos, hè. Ik vind een brandende grenzeloos zo tristig. Allee, vrouwenkrachten, ja. Of baby's tegen dat muur kapot kopen of zo, ja. Maar niet de etens vooruit, alsjeblieft. Ik smeek je. Zwijg nu nog heel even, alsjeblieft. De duisternis drukte op het paard. En het eerste geronk van een slapende Trojaan bereikte het oor van de opperheld Homer geheten. Het was tijd. Tijd voor het begin. Het begin van het einde. Het einde van Troja! Yeah! In de fik brandde weer als je rotte. En dan onze dichtgeschreven donkere longen. Vol zagen met mens verbrande lucht. En dan de aarde vooroverbuigen. Verschroeid naar de oneindig bijentie. Vernederen, verkrachten en minachten. Wat een grensverleggende rol. Bekoelde en maakte plaats voor een reflectief moment. Grote vragen borrelden in Odysseus op. Grote vragen. Waarom toch deze oorlog? Waarom al dat bloedvergiet? Voor wie? Voor wat? Odysseus, de schrandere, de prima peinzer. Ja, hij wist het precies niet meer zo goed. Odysseus, die listige bedenker van dat doorslaggevende paard. Hij voelde zijn knikkende knieholtes vollopen met vuil verdriet. En zijn gemoed schoot vol traanopwellende spijt. Ja, het is goed zo. Genoeg getreurd, want het werd tijd om de goden te bedanken voor deze roemrijke overwinning. Ja, zonder hen had hij het natuurlijk nooit gekund. Ach, de goden. Het prachtige meester wordt niet geofferd. En hoe zou deze dappere krijger dan dank betuigen aan de goden? Het prachtige meester. Ik zal ze wel bedanken als ik thuis ben. En zou de onbezonnen Odysseus hier later dan geen spijt van krijgen? Spijt? Alles wat ik gedaan heb, dat heb ik gedaan. Ik ben 10 jaar lang door de helste hel gegaan. Spijt. Dankzij mij is Troje nu bloedrood gekleurd. Spijt. Ik heb geen tijd meer voor spijt nu. Alles wat er gebeurd is, is gebeurd dankzij mij. Ja, dankzij mij, ja. Ik heb hier gewonnen, hè. Het was mijn plan. Dat werd u toegefluisterd door een god. Prachtige meester. Ik zeg toch net dat ik het heb gedaan. Ja, maar dankzij de goden. Prachtige meester. Oké, ook een beetje dankzij ons. Nee, dankzij mij. Dankzij mij. Want er is niet zo vals als valse bescheidenheid. Kom, we gaan naar huis. Naar huis. Zo, zo, Oddy. Ons niet bedanken. De goden zomaar vergeten. Kunt gij u met Poseidon meten? Dat is stout. Dat is nu eens wat men noemt een kapitale fout. Ik heb nu spijt van uw daden. Maar je zou je beter beraden en spijt hebben van wat je niet hebt gedaan. Eten en drinken voor ons laten staan.
doet uw best. Gij zijt een achterlijk verwend nest. En ge noemt het zelf heldenmoed. Ach, het is nog maar eens een kleine aflevering van de mensheid. De aardse miserie. Mijn eigen kleine soapserie, De Menskes. Maar ja, ik mag er niet aankomen aan De Menskes. Aan die lieve kleine menskes. Met hun dromen en hun lammerzachte wenskes. En op de zomerbarbecue daar liggen penskes. Oh, verveling, verveling, verveling. In de eindeloze tijdsindeling. Ik heb je in de gaten, jou en je maten. Ga je braaf zijn, ga je stout zijn? Het kan mij niet schelen. Ik heb zin om te razen, ik heb zin je weg te blazen. Ik heb zin om met je lichaampje te spelen. Ik wil je doen stranden op rare eilanden. Ik wil je zeeën van tijd doen verliezen. Ik zal je leren er zelf voor te kiezen. Mij niet te bedanken. Ik zal je anker doen zinken, zeezout water doen drinken en dan rotzooien met je brein. Breinaalden in je brein, orzels in je hersenen en breinaalden in je brein. Brein, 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 brein. Laat het weer aan de seizoenen.
laat het weer aan de seizoenen. Wandel naar je waterschoenen met de snorkel op spiegel wat in vak en drijven op het zilte zoute zeedak. Laat het weer aan de seizoenen. Link de lekkere meloenen. Laat ons wachten tot de wind opstikt. Tot de wind en wind stilte verbreekt. En onze kussen vloog de schild lasseren. Ja, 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 ondertussen ook even wat relaxeren. Laat het zijn wat er is. Laat het zijn wat er is. Dan voelt je een gegenis. Dan voelt je een gegenis. Dit is genoeg! Wie zijn jullie? Wie zijn jullie? Ik weet het niet. Jij hebt een naast mij. Uit het paard. Hè? Met een blik zo vurig en zo vastberaden. Dat ik ben er zelf bang van begon te worden. En jij met taxa. Uw vijand lag zonder kop. Hij leeg te bloeden op de grond. Nog voordat hij wist wat er was overkomen. Dat is ook dankzij mij. Hè? Dankzij ik. Alleen ik zelf. Ik vocht 10 jaar lang. He? Ik bedwong onenigheid. En ik verzon het Trojaanse paard. He? De Trojaanse zwanenzang. Maar toch niet zonder jullie, hè? Jullie. Alleen mijn maten. He? Mijn makkers. Mijn drinkenbroers. Mijn steun en mijn toeverlaten. Metaxa. De woeste vechter. De lansdragende strijdbeslechter. En Bjorn. He? Bjorn de karakolplukker. Maar ook de hoofden van Trojaanse romperukker. En Homer, verteller van mijn jambische voeten. Dankzij wie dat wij de eeuwigheid begroeten. Oh. Als ik jullie niet had gehad, dan had het Trojaanse paard nooit zo geheten. En als ik het niet voor jullie had gedaan, voor wie had ik dan goddomme al die moeite gedaan? Jullie zijn me zo dierbaar.